reageren op de puzzelpost, want dan is winnen dat Ryan bij die komt. Ja, het is tijd van een feestje. We zitten over de 1000 volgers met uw Instagram account. En de vraag van deze week is, tag in onder deze video dit fan is van SC Cambuur of van SC Heerenveen. Ja, dat ging gewoon. We hebben een heel soort reacties gekregen op deze puzzelpost en de foto die we vanzelfs van Enzo Knol die Guillermo Milano de hoen op de foto zit. We kunnen maar één winnaar uitzieken, maar de winnaar van deze week is Simielle Kampen. Simielle Kampen, hoe griezelig gefeliciteerd. Ik weet dat je een groot fan bent van SC Heerenveen, dus daarom heb ik dit geweldige sjaaltje voor die mooi doen. Onza! Hey Simon, je krijgt dit boek en ik kom nou naar die taal. Ik ben bijna bij Simielle. Hier, maar ik ga nog even naar links, sorry. 5. Dan maak je weer. Ik denk dat ik voor de 4e keer in het woord ben. En als het goed is, ben het Simielle, ben het Jere. Dus ik heb een prachtig boek van hem bij me. Dus ik zal nog even ombellen en even zien wat hij er is. Haha! Simielle, jongen! Hoe is het? Hoe goed met Reinhard? Heel goed, jongen. Prachtig, man. Dat is een mooi shirt, jongen. Ja, natuurlijk. Heel goed. En du bent op slippers. Ja. Dus du bent helemaal in die... Helemaal simpel. Maar waar ben je hier? Maar uw heid, dus mem, 2 zussen en beesten. 2 kaninen, 3 pieken en 1 kat. En kies je wel een beetje verzwaaien? Nou, dat doe ik net door de heid. De vakantie is haast voorbij, hè? Ja, klopt. Wat heeft al gedaan? Heel veel zwom, op koersje weg. Wie is het ik de bedoeling om naar Zeeland te gaan? Nee, we zoeken eerst even vandaan kregen, maar dat gaat er ook. Corona is aan het terug. Nee. En hoe weet je in Zeeland? Wat mooi. Heeft ik hobby's? Ja, wel. Nou, voetballen, wel een beetje gamen vind ik wel mooi. Westjes in het veld? Spits. En hoeveel doelpunten heeft hij hier al maken? 20. Dan is de club wel wie, maar niet, hè? Ik ben net de belangrijkste. Nee? De team is echt belangrijk. De aanval is de beste verdediging. Dus, Hey, en betalen ze die goed? nee. Mag daar maar even over praten? Ja. Dat is waar ik doe. Ik heb nog een geweldig boek voor jou. Kun je het goed vangen? Ja hoor. Oké. 1, 2, hoppa. Een naaierheid. Ja. Nou. Nee, ik ga gelukkig je naaierheid, maar kijk wel mooi eruit. Ik zorg hier alle je fietsen staan. Ja. Nou, mijn vrienden willen hier raken. En die vrienden? Ja. Zullen we die jongens even opzitten? Ja man. Nou, Kom maar. waar ben je al? Hielke. Hielke. Ja. Heeft toen broer die ziet ze heet of net? Nee. Nee hè? Waar ben je? Pieter. Pieter. Ja. Nou Pieter jongen, hoe is ie? Ja, goed hè. Oké jongen, en waar ben je al? Jens Pieter. Oké. En waar komt ze nou bij? En wie hebben we hier? Melissa. Melissa. Hoe is ie Melissa? Bist je een beetje kwakker dan Dandy? Nou, jongen. En maar de Zinnendeel, waar is dit? Grietje. Grietje, hey Grietje. Hoe is maar de verkering? Goed. En waar hebben we hier? Drinken, hey drinken. En nou ja, huid. Oh, de rest, die maak ik nog. Maar ben je hem dan een groep die bij elkaar is? Ja. Dit is echt een vriendengroep, zeg maar. Ja. Er binnen soms ook wel een beetje hond mee. Waar missen we dan nog? En Kevin. Oké. Wat ga je nou al een keer deze vakantie doen? Zullen we gaan zwemmen? Barcelona bij Muntisjoen, dat is heel mens. Ja. 8 wafelen. Want dan heeft al die Jeeld inzet op Barcelona? Ja, iedereen behalve Simielle. Ja? Zo is het in de gaten, Simielle. Ik ben veel waar. Maar Barcelona is ondervoed terug bij München. Hey, wat best wel een voetballer, heel of net? Nee, ik stel op de goal. Oké, nou dat is ook belangrijk. Ja. Wat voor sport doe je in, dames? Voetbal, paardrijden. Ja, wie zetten mij hun in een team? En de winst, dat komt natuurlijk door je. Hè? Voornamelijk. Wat voor sport doe je dan? Dus als je in de plomp valt, dan ben je als eerste voort. Ja? Hast je wel eens een wedstrijdje die je met deze man? Zwemmen? Nou, we weten wel dat hier bent. Ja, hè? Dus dan gaan jullie nog voetbal in? Zo, we kennen. En gaan jullie nog even zwemmen? Ja. Nou, daar ben ik helemaal voor. Plomp stoot er ik hier aan Hielke? Ja, van de bedrijven. Oké. Ik hier nog wat betocht. Ik zag hier een tent te staan, hè?
als we nou aan een wedstrijdje doen, dan moet je even zien hoeveel teams kunnen we maken. 2 teams kunnen we maken toch Hilke? Ja. 2 keer vrouwen doe ik mooi. En dan hebben we zo snel mogelijk de tenten opbouwen. En als de tenten opzetten is, dan moeten we met de bal, met de voetbal in de tenten schoppen. Dan laten we op een knop drukken. Wat dan de snelste tijd heeft, die gaat wonen. Wat vind je ervan? Oké. De winnaar, die krijgt een stripboek van de chameleon. En de verliezer, die wint een Cambuursjaal. Ja. Ik weet één ding zeker, Joen hadden we een kampvuur. Team 1, ben je er klaar voor? Ja. 1, 2, go! Zijn minuten en 6 seconden. Wij zijn team? 2. Team 2, oké. En wat denk je, wij winnen Simon-Jelle? Ja. Dat doe ik iets net voor de Cambuursjaal. Dus we moeten een hele snelle titel zetten. 3, 2, 1. Dit is onderzeil, hè? Onderzeil. Oké. Pakken snel deel zetten. Oké, zitten! Ja! Oh! De winnaar van deze keer is team 2 en team 1 die wint dus de Cambuursjaal en team 2 die wint de chameleon. Ja, mooi man. Woon jij hier, vreugder? Ik knik. Ik heb al een paar keer aangebeld, maar niemand doet open. Ik zocht de man aan, maar ze is niks. Ik kom uit Den Haag, zei de man dan. En ik kom de trailer en de visboot ophalen. Die heb ik gekocht op internet. Ik zou hem deze week ophalen. Nou, hier ben ik. Ik zocht de man aan en look mijn wenkbrauwen op. Hé, ik ken dat dus ook wenkbrauwen oploeken. Simon-Jelle, hoe wie het? Leuk! Ja, mooi. Nou, dit weer dan even deze week reageren op de eerstvolgende puzzelposter. Waar dit kom ik dan niet bij jou om een super coole video te maken. Hoi! Groetje wie dat wordt! Wat voor raar buffelbeest lijkt je? Toen was kiep, joh. Oh, wat een raar skiën.